Lekker. Oh mijn joh. Ik ga even mijn eigen party maken. Ik kan je bijna niet horen. Nu komt het uit. Ja? Oh my god. Oeh. Ga zo er weer in. Doe je het uit? Nee, maar dan komt heel hard geluid. Wacht even, hoe kunnen we... Even kijken hoe we dit kunnen oplossen. Kan niet. Kan je niet zetten? Jawel, maar mijn broertje slaapt en... Hoe dat? Als ik mijn headset dan uitdoe, dan gaat hij heel hard piepen, of doet het heel hard, dan gaat mijn broertje wakker worden en dat kan niet. Dan kan je televisie uit. Ik bedoel, ik geluid alleen al. Maar ik heb geen afstandsbediening. Hoe dat achter? Wacht even. Ik ga mijn eigen party maken, wacht. Niet praten. Wacht even, ik ga heel eventjes de Fortnite party verlaten. Erbij. Dan moet ik het uitzetten. Wacht even man. Ik doe even mijn mic uit. Oké.
Go!